What does Marcellus Wallace look like? As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Yeah, baby! Yeah. Just leaving. But where? I have to return some videotapes. Yes, dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van de Video Corner. En vandaag een review van The Guardians of the Galaxy Volume 3. Ik doe het niet alleen. Mijn naam is Aron. Mijn naam is Hakan. En we doen het met z'n tweeën. Yes. Nou ja, vorige week hebben we het ook al met z'n tweeën gedaan. En deze week zitten we hier met z'n tweeën. Ja, eigenlijk met one obvious reason. Het was eigenlijk Mirza en ik deze week, qua setting. Maar je had de film al gezien nog voordat wij hadden afgesproken wie de review zou doen. Ja, ik zag hem al aankomen. Ik zag Guardians of the Galaxy. En we zaten in het hokje. En jij zei op een gegeven moment Guardians of the Galaxy. En ik zag die blik op Mirza's hoofd. Ja, die had daar geen zin in. Die had er totaal geen zin in. Nee. Die zei, nee. Nee, ik ben ook niet zo'n heel grote Guardians. Of ja, ik ben niet zo'n grote Marvel fan. Maar ik vind wel, Guardians of the Galaxy vind ik misschien wel het leukste van de Marvel franchise. Nee man, ik niet. Ja, ik vraag ook niet naar jouw mening. Ik zeg mijne. Iron Man. Iron Man is nog steeds best. Ik vind Guardians, ik weet niet, Guardians heeft echt die... Hij is wel leuk. Die perfect amount of action en perfect amount of... Humor. Humor, klopt. Sommige karakters vind ik leuk. Groot, Rocket en zo. Die is je favoriete karakter? Ja, laten we gelijk beginnen. Want Rocket is eigenlijk my favorite. Ja. Alleen Rocket die was niet zoveel betrokken in deze film. Nee. Dat vond ik wel minder. Het ging eigenlijk wel... De film ging eigenlijk over Bradley Rocket. Cooper was het duur, dat kan ook. Ja. Weet je, dat ze zijn tijd beperken in de film, zodat ze minder betalen. De film ging eigenlijk over Rocket. Ja, hij was wel main character, was Rocket. Hij was de main character, maar hij was afwezig. Nou, het waren meer flashbacks van ja, Rocket. Ja, inderdaad. Want jij mag de film uitleggen wat mij betreft. Dan kunnen we gelijk starten. Ja, ze beginnen gelijk al op hun planeet. Ja. Nowhere. Ja. Nergens. Wel raar, was het raar geschreven of niet? Niet per se nowhere, maar heel rare... Ja, Knowhere. Ja, sowieso schrijf je nowhere als knowhere, maar... No, schrijf je als knowhere. Ik heb even niet opgezocht, maar ze schrijft het een heel raar... Ze hadden de H hadden ze weggelaten. Ja, zoiets. Van, ja. Van where. Ja. Die H die hadden ze weggelaten. Maar ze beginnen dus daar op planeet. En dan, dan komt Warlock. Ja. En Warlock is... En dan zien we Warlock voor het eerst. Ja. Die wordt ook gespeeld door... Even snel spieken. Will Poulter. Ja. Poulter, of hoe je het uit mag spreken. Hij is nog pas 30 jaar, hè? En hij, Will Poulter? Ja, maar hij is best is wel jong. Is hij 30? Hij is best jong begonnen met acteren en zo. Ja, maar... Je zou inmiddels denken dat hij 40 of zoiets is. Ja, maar dat valt wel mee. Heb je hem al andere films gezien? Ja. Hij speelde Maze Runner en The Millers. Mm. Daar speelt hij ook. Zo, over Maze Runner gesproken. Laatst zag ik zo'n filmpje in Londen. Loopt twee van die meiden over straat en zo. Die waren TikToks aan het filmpje. En toen liep er een gast langs en toen zeiden ze... Oh, wat? Ja, thank you. Weet ik wel, omdat hij iets zei en dan zeiden ze... Wait, are you an actor or something? En dan lees je de comments en iedereen zegt zo van... Oh, he's from Maze Runner. No. How could you not know this? Maar ja, dus ga maar door. Ja, toen je Maze Runner zei, dacht ik aan. Maar hij heeft dus in de Maze Runner gespeeld en in de Millers. En in die films vind ik het gewoon nog een klein jochie. Ik vind, hij heeft echt een babyface. Hij heeft echt een punchable face. Heb je wel eens... Hij heeft echt een kutkop. Maar het is wel een goede acteur. Het is een goede acteur. En je zag hem ook in deze film. Hij is goed afgetraind hoor, voor die film. En hij zag er ook meer volwassen uit in één keer. Ja, maar mag ook wel. Die gasten krijgen geld, jongen. Ja, inderdaad. Dan ga ik ook wel naar de sportschool, hè. Ja. Maar dus die komt. Ja. En zijn doel is eigenlijk om Rocket op te halen en terug naar zijn... de persoon die Rocket heeft gecreëerd. De high power was volgens mij toch? High power, zo heet die... High power nog wat zo heet die gang of zoiets. Klopt. Ja. Nee, ja, zo heette die gast. Die Rocket dus... destijds heeft ontworpen. Ontworpen en ging experimenteren voor de perfecte volk. Ja. En daar verwondt hij
Rocket. Ja. En op dat moment zijn ze eigenlijk bezig om Rocket weer terug in leven te krijgen. En gaan ze dieper in het verhaal van Rocket. Ja. Ja, althans, zij gaan niet dieper in het verhaal, wij gaan iets dieper in het verhaal. Ja, omdat Rocket ligt in een coma. Ja, wij krijgen voornamelijk flashbacks te zien. En je krijgt flashbacks te zien van hoe die is gecreëerd, ja, waarom die zo is geworden. Nee, je krijgt eigenlijk niet eens per se dat. Het is eigenlijk de backstory van waarom hij Rocket zo graag wilt. Rocket was een van zijn soort van, volgens mij, selectie 89 of zoiets. Die best wel intelligent was en die gewoon met een blik op het apparaat, gewoon destijds het apparaat kon fixen. Ja. Super intelligente wezen. En dus hij wil zijn brein. En ja, dat krijg je dan naarmate de film loopt, krijg je met flashbacks krijg je te zien waarom hij hem zo graag wilt. Maar ook wat Rocket heeft gevormd. Ja. Dus uiteindelijk, als je bijvoorbeeld dat hele stuk weglaat dat hij de vrienden heeft gemaakt, dan zou je niet begrijpen waarom hij zoveel waarde hecht aan het bevrijden van al die dieren. Ja, inderdaad. Weet je wel, hij is echt heel goed geschreven, hoor, by the way. Dus je krijgt heel goede flashbacks te zien die ook echt een waarde hebben in het verhaal. Wat ik wel jammer vind is, nu we het verhaal van Rocket kennen en de rest heeft tijdens de operatie dingen gezien wat het verhaal van Rocket is. Waarom? Kom ik zo terug. Ja, maar in één keer stond Rocky daar. Ja, ik zei al tegen jou tijdens de film, hij gaat het hele schip kapot boksen. Nee, maar ja, nu weet iedereen het verhaal van Rocket. Dat was altijd een beetje het verhaal van, oh, wat is het verhaal van Rocket? Ja, omdat hij altijd boos werd. Ja, nu iemand ernaar vroeg. Ja, precies. En nu is het een soort van andere persoon geworden. Ik denk dat hij nu iets kwetsbaarder is. Omdat hij niets te verbergen meer heeft. Nee, van, klopt. Destijds mensen was het gewoon, zijn karakter was een beetje daarop gebaseerd. Dat hij boos werd als je dat zei. Of als je een raccoon zei, werd hij ook boos. Maar ja, nu komt hij er ook achter dat hij een raccoon is. Inderdaad. Dus ik denk dat mocht er een volume 4 komen, misschien komt hij eraan. Spoiler alert, aan het einde van dingen krijg je wel een hint. Dus misschien komt de vierde deel eraan. Dan is Rocket denk ik totaal anders. Het kan een spin-off zijn, hè? Het kan een spin-off zijn, maar ik denk dat het ook nieuwe aan zit te komen. Hè? Want de Guardians die zijn weer uitgebreid met de kinderen die worden ouder. Die ze hebben bevrijd. Wat heb je nog meer? Groot, die is er natuurlijk nog steeds. Ja, van Groot vond ik dit keer ook wel geweldig. Drax. Dat is een afgetrainde... Volwassen. Ja, hij is weer volledig volgroeid. Ja, hij is nog niet volwassen. Hij heeft nog steeds die babyface. Ik vind het wel knap hoe ze het maken. Nou, dan heb je Groot en dan heeft hij nog steeds zo'n beetje dat babyface heeft hij nog. Bij deel 2 had hij dat vooral. Je kon wel zien dat het nog gewoon... Hij zit een beetje aan in zijn jong volwassen jaren. Helemaal afgetraind, volle nanobolen. Ja, oké. Okay. Ja, het is niet echt volwassen. Nee, klopt. Maar dat had hij bij de eerste deel ook niet, hoor. Dat had hij ook in één keer, was hij wel gewoon speels. Volume 1? Ja, volume 1 was hij ook gewoon een beetje speels. Maar op momenten wanneer hij boos was, dan was hij echt boos. En dan, dat zag je hier dus ook weer. Ja. Dus, ik denk dat het gewoon weer dingen is van volume 1, de Groot van volume 1. Deel 2 zag je ook natuurlijk aan het einde dat hij aan het puberen was. Dat Quill zegt tegen hem van ruim je kamer op. En dan zegt hij van, weet je wel, zo, ja. Fuck off. Maar ja, er zit nog, dat is mooi van Marvel. Ze gaan van, er zit altijd een bepaalde volgorde in hoe je dat verhaal helemaal wilt volgen. En als je sommige films van Marvel niet ziet, dan weet je kan niet het wat zo gebeurt. Zijn dat je volume 3 in één keer... Volume 3. Dat je in volume 3 helemaal de weg kwijt bent, weet ja, je. Ja, klopt. Want ik zat ook even te kijken van... want ik heb bijvoorbeeld de Christmas special, die heb ik niet gezien. Ja. En dan stond ik op een gegeven moment te kijken van... Ja, hoe dan? In de Christmas special dan... Want in... Christmas special komen ze erachter dat ze in principe broertje en zusje zijn. Quill en... hoe heet ze nou? Mantis, ja. Maar daar zegt hij van... Ego is mijn vader. En dan zegt Quill ook, maar dat makes us brother and sister. En dan zegt hij van, dit is de mooiste gift die iemand mij ooit had kunnen geven. Dus daar eigenlijk komen ze erachter dat ze... vooral Quill komt erachter dat het zijn zusje is. En dan hier in het verhaal, als je dat hebt gemist... En hier in het verhaal zegt hij in één keer, brother, sister, brother. Ik krijg een heel andere wending dit. brother, sister, brother. Dan heb je dat... Je hebt het niet per se nodig... om te snappen, maar je hebt dat stukje dan gemist. Hakan, wat had je verwacht voordat je de film inging? Had je een banger verwacht of had je verwacht van oké, dit is het derde deel? Misschien is dit toch het einde. Moesten ze bij volume 2 kappen? Ja, want had ik verwacht. Gamora, die
Die was natuurlijk... Ik had eigenlijk verwacht dat Gamora erbij zou blijven. Want je ziet in Avengers, in de Endgame, dan komt zij terug. Ja. En dan... ik dacht eigenlijk vanaf daar dat ze verder zullen gaan. Ja. Ik heb de nieuwste Thor natuurlijk ook niet gezien, want Thor die zat er eigenlijk ook nog bij. Ja. Thor heb ik ook niet gezien. Nee, Thor die zat er maar... Jij bent onze Marvel guy, jongen. Jij moet ze allemaal even kijken. Ja, nee, klopt. Nee, ja, maar ik had... Nee. Bijvoorbeeld Gamora is dan in één keer weer terug... en het is de derde deel. Meestal is het... Ik had eigenlijk wel verwacht dat dit een beetje uitmelker werd. Maar ik vond hem wel goed. Ik was ook blij verrast. Deze vond ik beter dan volume 2 eigenlijk. Ja, dat sowieso. Ja. Jawel, maar. We ook een beetje andere setting qua film, hebben we gemerkt tijdens het kijken van de film. Ja, dat zei je gisteren ook al. Heel veel close-ups, lijkt het wel, of mid-shots. Waardoor er minder wereld is gecreëerd of zo. Ja. Normaal kijk je naar Guardians, weet je wel, met een hele grote wereld en alles eromheen en zo. Tuurlijk, die zaten er ook tussen. Bijvoorbeeld wanneer ze aankomen en zo. Op die Met Center, of ik weet niet wat het was. Ik ben zijn naam vergeten. Zag je natuurlijk wel een aantal shots van de environment. Maar toen ging het al gelijk weer over naar, oké, we zijn binnen. En dan het binnenstukje duurde alweer een half uurtje of zoiets. Oh. Ja. Heel weinig omgeving. Ja, klopt. Maar ik vind... van de special effects vond ik... Die vond ik wel goed. Ja. Ja, de special effects... De laatste tijd was het best wel matig van Marvel. Ja, daar was ook heel veel kritiek op. Daar was ik ook een beetje aan het opletten. Ja. En ik vond ze dit keer wel weer... Dit keer was het ook... Ja, dat is denk ik misschien ook een dingetje. Het was niet te complex... Omdat ze heel weinig environment hebben. Ja. Was dat het? Was het deel 2 dat hij bijvoorbeeld... het was deel 2 met Ego. Ja, dat je zo'n bepaalde gel door zo'n door de wereld heen ziet verspreiden. Ja. Of zo'n soort van blauwe lava of magma. Dat zag wel cheap uit bijvoorbeeld. Maar dat soort dingen hoeft bij deze niet zozeer. Nee, dat klopt. Dus dingen. Wat heb je gezien? We hebben het al een beetje gehad, hè? Wat we hebben gezien, de visual effects en camerawerk. Wat vond je nice? Wat vond je, was wel echt, dacht je, dit is echt nice. Wat ik echt nice vond? Zoals ik zei, de special effects, maar ook hoe ze dat doen met... want dat zag je vaker, dat is bij... Ik ben er even naam kwijt, die zus van Gamora. Nebula. Ja, Nebula. Nebula, maar, ja. Hoe zij... Dat is echt de robot. Ja. Maar met... Het is niet helemaal allemaal... Het is niet alles dat metaal is. Ik kom even niet uit mijn woorden. Alweer? Ja, nee. Ze is... het is een android, weet je wel. Maar ze heeft toch wel... Ja. Gewoon net als ons. Als Apple was, ze krijgt een klap, ze breekt haar nek en het hoofd dan ligt zo dan naar achteren. Ja. En dan kan ze gewoon doorgaan, maar hoe dat helemaal terugschiet en zo, weet je wel. Maar dat vond je nice? Ja, gewoon die effecten hoe ze dat hebben gedaan en de manier waarop haar arm in één keer veranderde in een wapen en zo. Nou, wat ik echt nice vond aan de film was de scène dat Rocket zegt, I'm done running, weet je wel, en dan... Kick No Sleep Till Brooklyn in, van de Beastie Boys. Echt, klopt. Overigens, muziek ook altijd, volume 1, volume 2. Maar ook in de videogame, de soundtracks zijn echt altijd geweldig. Ja, Guardians of the Galaxy sowieso, man. Sowieso 80s, 90s pop. En ook gewoon op de juiste momenten kicken ze in. Ja. Echt, chapeau, petje af. Is altijd supergoed. En nu het zo zegt. Maar dus die scène vond ik echt nice. Waarbij ze dus die deur open gaat in slow-mo. En dan zie je al verbaasde blikken aan de overkant. En dan, let's get it. Oh, dat ze dus met z'n allen in één keer die gangen liepen. Ja, en dan zie je heel mooi afwisselen, weet je wel. En dan zie je bijvoorbeeld Groot, die steekt zijn tak uit. En dan zie je Rocket eroverheen rennen. Ja, inderdaad. En dan Rocket springt af. En dan volg je even een tijdje Gamora. En dan volg je Quill. En ja, zo springt dat over van karakter tot karakter. Dat vond ik echt echt goede stukje. Ook lekker veel actie. Ja, weet je welke scène ik eigenlijk ook wel echt dik vond? Ja. Die allerlaatste scène. Dat ze die gasten pakken krijgen. Dat Groot op een gegeven moment zegt... Nee, met z'n allen. Dat Rocket in één keer... Dat stuk deed me denken aan de game.
Maar ik heb de game ook gespeeld. De game is ook echt nice. Dat ze dan gewoon... Dat eerst Rocket schiet. En daarna komt Groot in één keer. Ja, weet je wel. Dat iedereen echt een soort van finishing move op hem doet. Dat had je volgens mij in de eerste en de tweede niet. Dat je zo'n group finish had. Weet je wel. Maar dat deed me ook echt denken aan de game. Want in de game kan je ook verschillende karakters gewoon opdrachten opleggen. Maar dan heb je volgens mij... Het is best wel een tijdje dat ik het heb gespeeld, hoor. Maar dan liep er zo'n balkje liep er vol. En dan zei je huddle up. Weet je wel. En dan kwamen ze allemaal bij elkaar. En dan kon je een soort van speech geven. En soms was het dat ze dan wegliepen en zeiden ze van... Was dit het? Weet je wel? En soms waren ze gehyped. Ja, en dan ging je gewoon een paar keer hitten. En dan had je een soort van group combo. En dan zette je die in. Dus dan kwam eerst Rocket, weet ik veel. Die schoot iets. En dan Drax, die gooit hem in de lucht. Quill schiet. En dan Groot, die bindt hem vast of zoiets. En dan Gamora, die sliced hem. En dan heb je met een team heb je hem dan gekilled. Ja, inderdaad. Dat was echt dat nice. Dat zie je dus ook. Wat ik ook van de game hard vond... niet per se hard. Ik vind Drax in de spel... Of in de spel vind ik Drax nicer dan in een film. De Drax in de film... Ik vind hem een beetje cringe. Snap je wat ik bedoel? Hij heeft soms van die grappen... you're an idiot, weet je wel? En dan... dat soort shit. Maar dan ook wordt er iets naar zijn hoofd gegooid. En dan dat lach... Van hem, daar cringe ik ook van. Dat hij dan de hele tijd... keihard gaat lachen. Ik vond het super cringe. Ik vond... Ja, de Drax, wat me kan herinneren uit het spel... Die was gewoon zo serieus. Was gewoon echt een killer. Was gewoon echt een destroyer, zoals je dat zegt. Ja. Weet je wel? Niet te veel grappen. En ik heb het gevoel dat de Drax in de game wat sterker was, man. Deze Drax was... die Drax die in de game, die kon je gewoon niet vernietigen. En die pakte alles op en die smeet alles. En... Ja, ik heb de game niet gespeeld. Ja, die game was echt nice. Maar de game is volgens mij ook een beetje underrated, denk ik. De game was volgens mij na een maandje of zo, was die al afgeprijsd naar €40 of zo. Ja, maar ik vind het sowieso, man. En dan na twee maanden games van films, vind ik... Waarom? Harry Potter heb je toch ook gespeeld? Ja, maar dat is niet gebaseerd op Harry Potter. Ja, het is in zijn wereld. Jawel, het is gewoon gebaseerd op de boeken. En de boeken is nou weer gebaseerd op dingen. Maar die wereld is gewoon wat je terugziet in de film. Ja, het is wel een beetje dingen... Maar hetzelfde kun je ook zeggen bij The Guardians. Kijk, Guardians is gebaseerd Spider-Man op... Spider-Man vind ik wel heel goed. Ja, dat is ook een game. Ja, maar je hebt altijd uitblinkers. Met alles heb je uitblinkers. Nee, ik vind dat je zegt van... Ik vind games van films vind ik niet leuk. Heb je de game van Fast and Furious wel eens gespeeld? Ja, maar oké. Maar er zitten sowieso wel rotte appels tussen. Maar dat het gebaseerd is op een film, betekent niet dat het slecht is. Dat bedoel ik. Nee, dat niet. Maar ik zeg alleen, ik vind... Bijvoorbeeld Harry Potter is gebaseerd op een boek. Maar ja, Guardians is gebaseerd op een comic. Weet je wel? Ja, dan die game is gewoon nice. Ik vind die andere game vind ik wel slecht, hoor. Van de Guardians. Of van de Avengers. Die heb ik ook niet gespeeld. Nee, die was wel slecht. Batman game is ook nice. Die met Arkham Asylum en zo. Batman game is wel nice. Alleen de nieuwe is wel slecht, man. Die met 30 fps. Die Gotham Knights. Ik weet niet waarom ze die ooit die zo laag in fps zitten. Maar we worden een game podcast op deze manier, man. Ja, als ze door... Ja, dat kunnen we ook nog wel doen. Wat vond je minder, man? Ik had het al gezegd, ik vond minder dat de Drax, die is een beetje cringe voor mij. Ik vond de Drax in de game vond ik nicer. Wat is iets wat jij echt dacht van, dit is minder? Ja, weet je wat het is? Jij zei het net al, dat ze dan heel veel close-up shots hadden. Wat ik altijd leuk vond aan Guardians of the Galaxy is dat ze veel reisden. Van planeet naar planeet. En je zag weer een compleet andere planeet. En dan kom je weer. Ja, maar dat was het weer. Wat ik ook zei. Weet je? Heel wat anders, weet je wel. Volgens mij hebben we in principe... Dat vond ik wel jammer. Iets van drie settings gehad, toch? Ja, we hebben die wereldje waar ze wonen. Inderdaad. Ja, de ship. Nowhere. Maar tel je de ship dan mee? Weet je, en dan hebben ze die planeet. De planeet met die squishy guys. Ja, hoe heet dat? Die vond ik wel leuk. Dat leek een beetje op een levende orgaan. Die ene scène vond ik wel leuk. Dat hij zegt zo van... he is the boss's cousin. En dan die andere zegt zo... Yeah, I got one as well. En dat hij dat gewoon bij This twee one of I'm drie... proud of. Yeah, you're bij... doing good. Dat hij bij twee of drie gasten... de hele tijd hetzelfde verhaal vertelt, weet je wel. Bij de volgende was het toch dat hij zei van... ik heb twee idiots bij me rondlopen. Yeah. Dat vond ik wel leuk. Nee, maar dat was de wereld 2. En wereld 3 was in principe de dat? Alternate Earth? Nee? Ja, die Alternate Earth inderdaad. De alternatieve wereld met die wilde dieren. Zwijnenfeestjes. Ja, met die dieren die miljoenen jaren vooruit zijn gehaald. Ja, en dan die spaceship. Maar die valt een beetje samen. Ja.
Maar that's it. That's it, ja. Terwijl volgende dingen echt zelfs met die alternate Earth, ja, dat is gewoon eigenlijk aarde. Ja. Dat was niet speciaals aan. Bij de special had je ook. Speelde ook een groot deel af gewoon op de normale wereld. Ja, oké, okay, maar... Gingen ze naar wereld ja, en... Ja, dat vond ik gewoon minder. Want normaal is bij Guardians of the Galaxy, weet je wel. Bijvoorbeeld de deel 2, daar kwamen ze dus op dat planeet. Ja, maar is het misschien gewoon op safe spelen door te zeggen van... We beperken de visual effects? Ja, het kan wel. Ja. Want ze hebben die... Ze hebben heel veel kritiek gehad. Ja, ze hebben al heel veel kritiek gehad. En ze hebben die vrouw is ook weg nu. Nou ja, die vrouw, die Alonso, gewoon... die is weg om een andere reden. Dat komt later naar buiten. Zij heeft meegewerkt aan een... aan een andere film. Argentina 1985, wat overigens ook een goede film. Ze heeft meegedaan met de concurrent. Ja, ze heeft gewerkt aan de concurrent, wat breuk was op haar contract. Dus vandaar is ze ontslagen. Maar zij was dus ook visual effects supervisor. Ja, je had ook kunnen zeggen inderdaad, ze heeft een aandeel in het feit dat het best wel minder ging. Ja, we gaan het zien. Zij heeft hier dus wel nog aan meegewerkt. Maar ja, we gaan, volgens mij is dit ook gewoon de laatste titel van haar. Wat ik ook altijd leuk vind aan die films. Nou. Steeds veel mensen die hebben het door inderdaad. Dan blijven ze zitten inderdaad. Ik zei ook nog, weet je wel, nu ga je de echte kenners ga je onderscheiden van de rest. En toch raakten sommige mensen ongeduldig. Ja. Want je had twee final after credits. Je hebt altijd na de film, dan heb je die heel snel credits, weet je wel. Dat je nog beeld op achtergrond ziet en dat de tekst komt voorbij. Ja. Daarna zie je een tussenstukje. Ja, bij de vorige had je er drie. Bij de volume 2 had je er volgens mij iets van 3 after credits. Ja, kan wel. Bij deze had je er 2. Bij die eerste dachten mensen al van, oh, dit is hem. Dit is ze hebben het een keer op TikTok gezien, weet je wel. Blijf zitten naar een Marvel film. Ja, okay. En hebben ze dat gezien en dachten ze van, oh, dat was het? Okay, nice, dan ga ik weg. Nee, bij dat stukje zag je dus dat Groot en dat kind is ouder geworden en zo. Ze gaan vechten. En dan was de helft van de zaal alweer weggelopen. En toen kregen we nog iets te zien. En dan krijg je dus alle tekst en dan wordt iedereen bedankt. De make-up artiesten. Vind ik ook wel nice. Weet je wat een daar ding is? Je geeft iedereen zijn credit daarmee. Iedereen blijft zitten. Ik ben toch even gewoon gaan zitten. Een beetje door de naam heen spitten. Al gaat het best wel snel. Je jij zat me op een gegeven moment namen te noemen. Ik denk, wie zijn dat? Je kent sommige namen die ertussen zitten. Uit andere projecten of andere films en zo. Dus dat zat ik dan een beetje door te nemen. Maar anders zit ik daar nooit om dat door te nemen. Nu krijgen die mensen tenminste een beetje credit. Dus aan de ene kant is het toch een ding. Aan de andere kant is het gewoon leuk om nieuwe dingen aan te kondigen. En het is een beetje zo'n hype ding geworden. Iedereen weet het, bij Marvel film blijven zitten. Klopt. En letterlijk aan het einde kregen we sommige mensen staan nog steeds te vroeg op, want echt letterlijk. Dus, dames en heren, als jullie naar de film gaan, blijf zitten. Ja, niet altijd. Nee, Mario heeft als je naar Guardians of the Galaxy volume 3 gaat, blijf zitten. Ik zou sowieso niet een review kijken voordat ik naar de film ga. Want nu hebben we in principe alles al gespoild. Maakt niet uit, er zijn mensen die nog steeds aan het kijken. Graag gedaan. bij Mario hadden we niet verwacht. En achteraf las ik het op internet en waren we ook verrast. Maar bij Marvel bleef je zitten inderdaad. Om af te ronden, Hakan. Conclusie en cijfer. Conclusie en cijfer. Ik vind dat wij... Is dit de film dat Marvel gaat redden? Of dit de film is dat Marvel gaat redden? Ja, want je hebt de box office al gekeken. Ik heb ook even gekeken. Wat hebben ze verdiend? 48 miljoen in de eerste dag. Dat is niet niks. Volgens mij is dat al de helft van het budget dat je hebt uitgegeven. Ja. Ja, dan moeten er ook nog weekendcijfers bij komen. Want in het weekend, de eerste weekend, is echt booming altijd. Dan zijn de meeste mensen gaan pas in het weekend naar de bioscoop. Ik wil wel een wilde gokje doen. Nou. Ik denk misschien wel dat ze makkelijk de 200 miljoen gaan passeren in één weekend. Want ze zitten nu al op 50, hè? Maar dat was de eerste dag al. Ja, dat was de eerste dag. Ik denk dat ze makkelijk de 200 gaan passeren. Wanneer is het uitgekomen? Donderdag? Afgelopen woensdag, dacht ik zo. Ja, woensdag. Ja, dan heb je al woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag. Vrijdag, zondag. Zaterdag is sowieso altijd boom in. Zullen we kijken? Nou, die cijfers ga je nog niet kunnen vinden. Die komen pas de maandag erop komen ze uit. Plus Amerika slaapt nu, wanneer wij dit opnemen. Dus die gaat het niet kunnen vinden. Nee, maar conclusie. Lekker. Biden, slaap lekker. Conclusie. Au. Wat ben je allemaal aan het doen? Ik vraag al 5 keer een conclusie aan jou. Je bent nog bezig met Biden, alsof Biden naar ons kijkt. Ja, wat dan? Ja, heb je al die Trump-aanhangers straks op ons dak zitten? Kom. Conclusie, doe maar.
Trump forever. Wat ben je allemaal aan het doen, jongen? Conclusie, ja. Special effects was wel goed. Ik vond het verhaal vond ik wel leuk. Ja, een beetje backstory. Klopt. En toch, weet je, het is deel 3. Meestal is het... de eerste versie is altijd het beste, zeggen ze. Ja, of de tweede. Ja. In maar, het geval van Batman. Ik vond deel 3 goed. Ik vond hem echt goed. Ja. 4,5. Hij was verrassend goed inderdaad. Ik vond hem beter. Ik vond de eerste vond ik echt goed. De tweede vond ik minder. En de vierde vond ik echt goed. Of de derde vond ik echt goed. No, ja, het is een soort van vierde. Ja, ja als je de Christmas 2,5 plus 3. Nee, ja. Ja, vond ik echt goed. Ik wilde het 4 sterren geven. Jouw hart gaat natuurlijk al sneller kloppen als je Marvel ziet. Maar we moeten wel realistisch blijven. Het is gewoon 4 sterren. Het is niet het beste wat ik ooit heb gezien. Ik krijg ook nooit je zegt 4,5. Ja. Volgens mij is 4,5 de beste rating wat we ooit hebben gegeven aan een film. Ja, maar wij geven standaard tussen de 3 en de 4. Ja, maar ja, we pikken ook gewoon de je verwacht bijna geen 1 of 2 van ons. Want we pikken gewoon een film uit wat nieuw is uitgekomen. Waarvan we verwachten dat er veel kijks gaat trekken. In de bioscoop. 4,5. Nee, is goed. We geven het 4 sterren. 4 sterren. Ja. Sowieso heb ik de montage sterren. In handen. Ik knip jou heel een stuk eruit. Nee, ik zit hier voor niks. We geven Guardians of the Galaxy 4 sterren, man. Mocht jij meerdere recensies willen van ons, laat het vooral weten. Soms doen we ook classics. Jullie hebben een keertje de Evil Dead gedaan. Ik wil nog een keer een goede classic ertussen gooien. Wat wil je nou allemaal? Stel je nou allemaal, jongen? Gewoon een goede classic. Laat me even mijn ding doen. Laat me even gewoon afronden. Mocht je genoten hebben van de video, geef ons een like. Geef ons een rating op Spotify. Vergeet ook niet te abonneren op YouTube. Zet eventueel het belletje aan. Zoals de echte YouTubers dat altijd vertellen. Laat ook een comment achter. Ook op Apple Podcasts en Spotify zijn we te luisteren. Abonneer op ons en mis niks. Voor nu... We zitten ook op TikTok. Dankjewel. Ja, we zitten ook op TikTok en social media. Beide gevallen, @thevideocorner. Tot volgende week. Tot volgende week. Joejoe. Joe. Hasta la vista, baby. Ik hoop dat je hebt genoten van de aflevering. Wil je adverteren in een van onze podcasts? Dat kan. Mail dan naar adverteren@back-corner.nl.